allemaal en welkom bij deze nieuwe video vandaag vanaf de kamer van Niels. Omdat de babykamer toch wat krap zit nu voor mij om te filmen met juiste licht. Ik heb een beetje een kapot statief. Mijn buik. Ik dacht, weet je, ik ga... En dan dus de vluchtkoffer. Dus ik dacht, ik ga gewoon lekker hier zitten. Want vandaag wil ik je laten zien wat ik meeneem in mijn vluchtkoffertje, ziekenhuistas, is maar hoe je het wil noemen. Deze video heb ik ook al opgenomen toen ik zwanger was van Niels en ging bevallen. En die heb ik ook even teruggekeken. En ja, ik heb een aantal aanpassingen. Een aantal dingen zijn hetzelfde. Het is sowieso een heel ander seizoen. Want Niels is geboren in november. En nou ja, het is nu... in theorie is het lente, maar het voelt als zomer. Het is, as we speak, zo'n 30 graden buiten. En ja, ik weet niet, ze wordt ergens waarschijnlijk juli geboren. Dus dan is het behagelijk. Dus het leek me leuk om toch ook opnieuw een video op te nemen. En ik heb natuurlijk vorige keer wat dingen meegenomen die ik nu niet mee zou nemen. Dingen die ik in de video niet had genoemd, die ik uiteindelijk wel mee heb genomen, waar ik heel blij mee was. Of waarvan ik nu denk, hey, dat is misschien wel handig. Dus ik ga je gewoon weer door mijn vluchtkoffertje heen praten. Ik vond gelukkig nog het lijstje van vorige keer. Dat was wel makkelijk, want ik dacht van, oh, dan moet ik even tijdens die video meepennen. Maar ik heb gewoon het lijstje nog. Als je het handig vindt, laat me weten. Dan maak ik eventjes een digitaal lijstje en dan kan ik dat op mijn site zetten. En dan kunnen jullie het makkelijk gebruiken. Let me know of dat handig is. Ik heb een lijstje en ik heb een deel heb ik met een markeerstift gekleurd. Omdat ik dat er nog in moet doen. Of het is van vorige keer al gekleurd. Dus dan nemen we dat maar even aan. Ik heb nu letterlijk een koffertje. Gewoon een handbagagekoffertje. Vorige keer had ik een tas. Maar in mijn hoofd ben ik uiteindelijk geswitcht naar een koffertje. Maar ja, dat weet ik dus niet zeker. Ik ga gewoon even kijken wat werkt. Ik vind een koffertje wel makkelijk, dat hoef je niet te tillen. Maar uiteraard gaat Zwelle tillen en ik niet. Maar ja, we moeten maar even kijken. Maar in ieder geval heb ik het voor nu gewoon in mijn handbagagekoffertje gedaan. Die is van American Tourister. En ik ga je er nu even doorheen praten. Oh, ik zal hem even laten zien. Zo ziet hij eruit. Ja, jullie staan even op de standaard, dus bear with me. Ik heb als eerste... Ik ga het in random volgorde doen. Gewoon van boven naar beneden werken. Als eerste slippers. En ja, dat is misschien niet voor iedereen, maar ik altijd op vakantie, in hotels en dingen, ik wil altijd graag slippers aan. Nou, zeker in een ziekenhuis word ik daar wel heel gelukkig van. Daarbij weet ik dat ik vorige keer op een gegeven moment het briljante plan had dat ik onder de douche wilde gaan staan. Uiteindelijk heb ik er alleen maar naast gestaan, maar dat is natuurlijk best wel glad. Je bent best wel ingewikkeld bezig met jezelf, want je bent aan het bevallen en het leven is zwaar. Dus ook dan is het wel fijn dat je gewoon niet kan uitglijden of zo. Dat je gewoon slippers uit. Dus ik was er heel blij mee. Neem ik ook gewoon weer mee. Een voedings-BH wat er nog niet in zit zijn zoogcompressen. Deze moet ik sowieso nog even passen. Maar ik heb ook nog nieuwe besteld vandaag. Omdat ik dacht dat ik nog één zonder beugels had. Maar die kan ik niet meer vinden. Dus misschien is die kapot gegaan of ik weet het niet. Maar ik weet dat het wordt aangeraden om de eerste tijd zonder beugels te doen. Om de borstvoedingsproductie optimaal op gang te brengen. Misschien heb ik het vorige keer niet gedaan. Maar in mijn hoofd had ik dus nog een beugeloze. Deze is volgens mij van de Hennes. Die hebben niet... Ja. En dit is een 80E. Dat is niet mijn maat. Ik heb normaal gesproken... heb ik 70 omvang. Dus ik ga nu naar de 75 toe. Dus deze zit eigenlijk te los. Zeker nu voor de tweede keer, denk ik. Dus ik ga hem nog even passen. En E is... te klein, want ik moet denk ik een F hebben. Dus ik heb nu 75F besteld. In de hoop dat dat past. Maar ja, dat weet ik dus niet helemaal nog, zeker. Maar in ieder geval een voedings-BH die zonder beugels. En voedings-BH omdat dat het makkelijkst is. Omdat als je je kindje wil voeden, hoef je hem alleen maar hierboven open te klikken. En dan haakt de borst eruit. Dus dat is wel praktisch. Dus dat. Dan een handdoek, daarvan kon ik me niet herinneren of ik hem vorige keer ook gebruikt heb. Maar met Niels moest ik langer in het ziekenhuis blijven. En dat is denk ik sowieso wel. Dat had ik me natuurlijk vorige keer niet heel erg bedacht. Het kan zijn dat je langer blijft dan alleen bevalling. In het geval van Niels zijn wij twee nachten hebben wij nog in het ziekenhuis geslapen. Dat betekent dat het wel fijn is als je gewoon net iets meer bij je hebt. Dat je, mocht je de nacht moeten blijven, dat je daar in ieder geval...
spullen voorbij je hebt. Ik ben in de nacht bevallen en toen heb ik dus daarna nog twee nachten daar geslapen. Dus het is wel fijn dat je gewoon iets meer, hè, ga niet voor één omroep, neem er even extra mee. Ook qua make-up, als je dat wil, of verzorgingsproducten, whatever. Bedenk dat het zomaar kan zijn dat je niet bevalt en weer weg bent. Want ja, dat kan zomaar gebeuren. Zeker als je niet van plan bent in het ziekenhuis bevallen. Kijk, ik ben dat wel van plan, maar als je niet van plan bent in het ziekenhuis bevallen, dan ga je er vaak heen omdat dat nodig is. En dan zou het zomaar kunnen dat jij en je kindje even moeten blijven. Dus dat eventjes als tipje. Natuurlijk kan er ook nog familie komen, maar het kan ook zijn dat je daar helemaal nog geen behoefte aan hebt. Dus weet je, neem iets extra's mee. Dus er gaat sowieso dus nog een voeding BH in. Nou, die handdoek denk ik dat ik maar gewoon meeneem, want baat niet, schaadt niet. Nou, voor wie mijn vorige filmpje heeft gezien, herkent dit shirt. My Little Black Dress. Dit is gewoon een pyjama shirt van de Hunkemuller. En ik zag dat ze nu een soort gelijke hebben. Volgens mij iets met Everybody Needs Black Dress, Little Black Dress of iets in die richting. Ik zou persoonlijk zeggen, kijk waar jij je goed in voelt om te bevallen. Persoonlijk vind ik dit sowieso lekkere shirts om in te slapen. En het leek me ook fijn om in te bevallen. Want dan hoef je niet helemaal naakt te zijn. Maar dan kunnen ze daar aan de onderkant bij. Je moet natuurlijk geen broek aan doen. Want ze moeten daar gewoon de hele tijd kunnen voelen hoe het met je ontsluiting is. Etcetera, etcetera. Dus een groot shirt is gewoon wel heel fijn. Ik vond dit heel fijn. Uiteindelijk ben ik gewoon full throttle naakt gegaan. Het duurde mij eindeloos. En nou ja, ik was inmiddels onder de douche geweest. En ik weet het allemaal niet. Dus je weet het niet. En ik zou zeggen, hou een beetje rekening met vlekken. Want het wordt een beetje vlekkerig bende. Uiteindelijk heb ik dat dus, ja, heb ik pas na de bevalling weer wat aangetrokken. Volgens mij zelfs na de operatie. Oh, ik wil er allemaal niet aan denken. Maar in ieder geval is heel fijn als je een donker gekleurd shirt hebt. Just in case. En dan heb ik verder nog deze. Nou, ik ben dus daarna ook gebleven en dus bezig slapen. Dus dan is het gewoon sowieso heel fijn, zo'n shirt. En ik neem dan ook nog, denk ik, deze mee. Deze is van ASOS. En daar staat op Hey Girl. Dat is natuurlijk wel leuk, omdat er een meisje komt. Maar ze hebben hem volgens mij ook met Hey Boy en dan in het blauw. Dus twee shirts. Dan heb ik een klein beetje make-up bij me in dit tasje. En dat zijn echt... Ik kan me niet herinneren of ik het vorige keer gebruikt heb of niet. Ik heb een mascaraatje bij me. Ik heb zo'n... Deze had ik vorige keer ook mee. Dit is het Naked Flush palet. En dat is gewoon eigenlijk... inmiddels heb ik al pen geraakt. Dit is gewoon een bronzer, een blush en een highlighter. Net even een beetje... Hè? Als je denkt, ik voel me een beetje ellendig. Kan mij dat in ieder geval heel erg helpen. Daar dus ook een kwastje voor. Ik heb ook een... crème blush, deze is van Max Factor, vind ik heel fijn. Dit is de kleur Soft Pink. En nou ja, dat doet toch even... Ik ben heel bleek, zeker als ik moe ben. En dan, als ik dan alleen al een beetje blush op doe, dan voel ik mezelf alweer een beetje beter. En een beetje concealer, een wimperkruller, mascara. Als ik het ga gebruiken, gebruik ik het. Als ik het niet ga gebruiken, gebruik ik het niet. Ik vind het in ieder geval voor mezelf heel fijn om het bij me te hebben. Niet voor bij de bevalling, het zal maar biet wezen, maar... Dat wordt toch niet prettig en niet krap en zo. Maar voor daarna, nou, ik vond het wel fijn dat ik dus vrij lang daar bleef. Dat ik gewoon uiteindelijk nog iets op mijn hoofd kon smeren. Je maakt toch veel foto's ook met zo'n baby. Ik kan je vertellen, het is leuk als je zelf ook nog een beetje florissant bij ligt. Vond ik in ieder geval. Een flesje water. Nou hebben ze in het ziekenhuis natuurlijk ook gewoon prima water. Maar ik kon niks na de bevalling. Qua lopen en dingen. En ik vond het heel fijn dat dit gewoon naast mijn bed hebben staan. Dat ik niet de hele tijd met zo'n plastic bekertje om Sven of aan iemand anders hoefde te vragen om dat voor mij te pakken. Dus ik vond dit wel handig. Wat ik vorige keer niet bij me, of wat ik vorige keer bij me had, maar niet in het filmpje zei, is een blikje cola. Dat is echt, was echt mijn lifesaver. Ik was op een gegeven moment helemaal kapot. Ik was al eindeloos bezig. Ik geloof dat ik inmiddels toen... Nou, het heeft uiteindelijk 24 uur geduurd. Ik denk dat ik na een uur of 20, dat ik echt wel redelijk er doorheen zat. En toen dacht ik... Ik wil koud en ik wil suiker. En nou moet je sowieso iets van druivensuiker of iets meenemen. Dan vind ik dat niet heel lekker. Maar ik had dacht dat ik nu... Ik had het vorige keer wel bij, maar ik heb dus niet genomen omdat ik het niet lekker vind. Dus ik dacht, ik neem iets mee van snoep. Maar die cola... Oh, it cleared my life. Ik dacht echt, oké, nu kan ik gewoon even voor die laatste knal... Kan ik eventjes... ik drink nooit koffie, dus cola is voor mij cafeïne. En gewoon fris en prik. En ik vond het heel fijn. Dus als jij nou iets hebt van...
iets. Nou, ik zou dus echt op zeggen een blikje cola of misschien. Ik denk dat niemand zin heeft in koffie. Ik lust geen koffie, maar ik kan me zo voorstellen dat niemand behoefte heeft aan koffie tijdens de bevalling. Ik zou geen Red Bull nemen. Dat lijkt me een beetje heftig. Maar gewoon iets waarvan jij denkt, oh, weet je. Nee, ik vond het echt heel fijn dat ik het bij me had. Het was echt, zeg maar, mijn lifesaver. Dus een blikje cola gaat zeker mee. Misschien zelfs wel twee. Beetje, doe eens gek. Verder neem ik dus nog iets mee qua suiker. Voor als je het even niet meer trekt, dat je nog een soort suikerboost hebt. Los van die cola. En ik denk dat ik dit keer ook iets zouts meeneem. Want volgens mij had ik het vorige keer niet. Maar dan kan ik me zomaar voorstellen dat ik daar behoefte aan heb. Dus zorg dat je gewoon een aantal smaken qua eten bij hebt. Je hebt niet heel veel honger. Of je bent aan bevallen. Maar soms ja, dan heb je gewoon wel energie nodig. Of een ontbijtkoek. Of weet ik veel waar jij behoefte aan hebt. Iets. Neem iets mee. Dan heb ik een toilettas. En ja, dit is heel simpel. Ik heb deze altijd liggen. Want als ik bij Sven's ouders of mijn ouders whatever ga slapen. Dan heb ik dit gewoon altijd standaard in de kast. Dus deze zo'n grote toilettas hoef je niet mee te nemen. Maar ik dacht, ik heb helemaal geen zin om dit allemaal uit te gaan zoeken. Ik geloof het wel. Wat ik in ieder geval zou meenemen is crème. Want nou ja, je kan je voorstellen, het is niet de meest hydraterende ervaring van je leven. Dus je wil daarna gewoon crème op je hoofd, op je lijf. Dus neem body lotion mee. Een lekkere voedende gezichtscrème. Lippenbalsem, heel belangrijk. Want door dat altijd gepuff krijg je hele droge lippen. Een haarborstel, want daarna zie je eruit als een soort ontplofte, ik weet niet wat, met allemaal klitten van al dat gedoe. Nou, ik ben dus lang gebleven, dus ik neem nu ook gewoon lekker een shampoo mee en een douchegel. Gewoon omdat ik denk, ja, ik vond het toen heel fijn dat ik het bij me had. En toen had ik ook dit ding bij me, omdat ik dat nou toevallig gewoon heb. Dus ik heb hier gewoon een proefverpakketje in zitten van een shampoo en een conditioner. Ik heb hier een soort BB cream en verzorging in één. Maar ik heb ook gewoon een gewone crème bij me. Een oogcrème. Eigenlijk zoveel mogelijk crème. Hier zit bijvoorbeeld ook parfum in. Dat ga je niet opdoen na de bevalling. Ja, hooguit misschien een beetje deo. Maar je wil natuurlijk je babytje dat die jouw natuurlijke lijf ruikt. Wat er ook in zit. En dat heb ik vorige keer niet gebruikt. Maar ik neem het nu wel weer mee. Is, en elastiekjes. Haar elastiekjes. Dat wil je ook. Je wil het. als je lang haar hebt dan, hè. Is massageolie. Ik heb het vorige keer, dit is precies hetzelfde fles als vorige keer, niet gebruikt. Het kan zijn dat je rugweeën hebt. En het kan dan zijn dat het heel prettig is als iemand je masseert. Vorige keer had ik, ja, waren het rugweeën, beenweeën. Het waren geen beenweeën. Het waren een beetje rug- en buikweeën. Maar ik had gewoon één houding waarin ik wilde staan en waarin ze me moest vasthouden. Hoefde verder ook niet te masseren of doen, gewoon mij vasthouden en staan. Dus ik had vorige keer geen behoefte aan, maar je weet niet wat je krijgt voor weeën. Dus neem hem mee. Ik zou sowieso make-up remover erin stoppen en een watje. Want je weet niet wanneer je gaat bevallen. Maar it's gonna be messy. Dus het is wel fijn als je, stel dat je gewoon overdag je vliezen breken of, dat gebeurde in mijn geval niet. Maar stel dat je weeën beginnen en ja, dan ga je niet ineens je make-up eraf halen. Maar dan kan het wel zijn dat je na de bevalling denkt, nou nu wil ik wel eventjes gewoon lekker mijn gezicht wassen en mijn make-up eraf halen. Dus neem dat sowieso eventjes mee, zou ik zeggen. Dan heb ik ondergoed bij me. Je moet natuurlijk grote oma onderbroeken meenemen. Gewoon waar die enorme kraamluiers in kunnen, die mega dingen die in je kraampakket zitten. Kijk ook even naar je kraampakket, dan weet je een beetje wat je te wachten staat. Maar in ieder geval dus grote oude onderbroeken, of nieuwe onderbroeken, maar groot. En ik heb ook twee oude boxers van Sven bij me, want die heb ik vorige keer ook volgens mij aan het begin gedragen. Dan sokken. Vorige keer was het natuurlijk winter, toen had ik deze sok ook bij me. Deze zijn heel leuk, dit zijn fluffy socks van de Hunkemuller. Maar je hebt natuurlijk van allerlei merken heb je sokken. Maar ze zeggen vaak dat je koude voet krijgt bij bevallen en dat, zeg maar, voor ultieme ontspanning is juist zijn warme voeten belangrijk. Ik heb ze dus heel erg aangehad tijdens de bevalling. Het was ook winter. Ik heb nu totaal geen koude voeten, maar ik neem het gewoon wel mee. Want ja, ik denk dat ik het nu ook wel weer fijn vind. Dus sokken, onderbroeken en ben er gewoon niet te zuinig mee, weet je. Wat maakt het uit, die ene onderbroek meer of minder. Dan heb ik, natuurlijk, voor de man moet je ook wat mee hebben. Sven is me de vorige keer om uitgelachen, maar hij was er uiteindelijk heel blij om. Want de beste jongen had anders niks om aan te trekken. Want ook voor de man is bevallen een inspannende activiteit. Niet te vergelijken wat wij moeten doorstaan, echt niet.
Maar ja, weet je, is ook gewoon. Hij heeft mij gewoon 24 uur lang vast moeten houden. Nou, ik was niet meer de lichtste. Dus ik heb voor hem sokken bij me. En ook van die kleintjes, want het is natuurlijk zomer. Dus als hij laag schoenen aan heeft, dacht ik, leuk, hè? Boxshort en een t-shirt. Misschien dat ik nog een extra boxshort ingooi. Dat zou zomaar kunnen. Maar ik heb natuurlijk ook twee boxshorts van hem bij me. Dus we komen wel ergens. Zodat je man ook iets schoons aan kan trekken. Als je er bijvoorbeeld een nacht moet blijven. Maar ook, ja, het is gewoon een beetje bloederig. Dus misschien dat het sowieso wel fijn is. In ons ziekenhuis werd sowieso de tip gegeven voor de man ook om laagjes aan te doen. Dus bijvoorbeeld een t-shirt met een spijkerblouse. Dan kan je het uittrekken als het warm is en aantrekken als het koud is. Meestal is het in die bevalkamers warm. Want die vrouw die ligt daar naakt te zitten te zijn. Dus ja, Sven had het gloeiend heet. Zwembroek trouwens, dat zal ik ook eventjes nog erin doen. Want ik hoorde dat ik ben niet van plan in het bad te bevallen. Maar je weet niet waar je ineens behoefte aan hebt. Maar dan is het voor de man wel lekker als hij een zwembroek aan hebt. En niet in zijn vulle glurie daar hoeft te zitten. Dus zwembroek zal ik nog eventjes erin doen. Vond ik wel een goede tip. Hadden we vorige keer niet mee. Ik ben nog niet in de war. Hij is wel met mij in de douche geweest. Ik weet eigenlijk niet hoe hij dat met zijn kleren heeft gedaan eigenlijk. Kan ik me niet meer herinneren. Anyhow, het is gewoon lekker als de man ook iets schoons bij geeft. Dus neem dat vooral ook mee. Dan heb ik, omdat ik niet zo goed weet wat voor weer het op dat moment is, dacht ik, ik neem gewoon een lekker broekje mee. Voor daarna, zeg maar, voor naar huis. En een lekker wijd t-shirt. Ik heb een voedingshemdje bij me, voor als het echt heel warm is. Dat shirt dat kan ik vrij makkelijk opzij schuiven. En ik heb nog een soort legging bij me voor als het dus niet zo heel erg warm is, dan kan ik dat aandoen. En zelfs nog een trui voor als het echt frissig is. Ik neem geen jas mee, denk ik. Maar je weet het niet. En een zakje voor je vuile goed. Dat is wel lekker fris. En wat ik ook bij me heb, en dat is een tip van mijn zwangerschapscursus. Dat is een corrigerend hemd. Na de vorige bevalling is het niet helemaal lekker gegaan met mijn buikspieren. Ik heb rectus diastase. Dat betekent dat mijn buikspieren niet meer bij elkaar zijn gekomen, maar eigenlijk een beetje uit elkaar staan. Om te voorkomen dat dat nog erger wordt en liefst natuurlijk dat te zorgen dat het nog wat beter wordt na deze bevalling, adviseerden ze om te beginnen met een corrigerend hemd. En niet een heel zwaar corrigerend hemd. Zij raden de HEMA aan, want die zijn wel een beetje strak, maar niet dat je denkt, oké, ik kan niet meer ademen, want dat is natuurlijk ook belangrijk. Dus dat heb ik maar meegenomen. Ze zei van, dat kan je eigenlijk best gewoon dan meteen aandoen na de festiviteiten. Dus vandaar dat ik dat erin heb gedaan. En dan natuurlijk voor le bébé. Hier moeten trouwens ook nog zoogcompressen in. Dat had ik al gezegd bij de BH's. Ik heb een vestje bij me. Of een soort jasje vestje. Again, ik weet niet wat voor weer het wordt. Dus ik heb dit dingetje bij me. En heb ik twee mutsjes. Alleen dit is eigenlijk maat 56. Maar 50 is steeds uitverkocht. Dus ik ga nog even op zoek naar een... dit is gewoon lichtroze mutsje. En deze is wit met lichtroze stipjes. Je zal zo zien waarom. Maar in ieder geval hoop ik nog een maatje kleiner te vinden. En dan twee pakjes. Als eerste... Het zijn eigenlijk twee dezelfde pakjes. Het zijn een roze en een... het is hetzelfde als de mutsjes. Een roze met witte... Of een roze en een wit met roze stippen. En datzelfde geldt voor een rompertje. Met overslag, dat is wel lekker met een klein kindje. Want nou, dan hoeft het niet over het hoofdje. En deze kleine... Dit is maat 50. Je weet niet hoe groot ze is als het eruit komt, maar... Voor nu ziet het er allemaal heel gemiddeld uit. Dus ik dacht, dan gaan we gewoon hiervoor. En, nou, heel erg te groot zal het hoop ik sowieso niet zijn. Het kan misschien... Ja, of heel erg te klein zal het hoop ik sowieso niet zijn. Maar heel erg te groot is ook niet zo'n probleem. Dus dat. Wat er dan verder nog in moet. Wat ik nog op mijn lijstje heb staan zijn mijn medicijnen. Ik heb astma, dus medicijnen moet ik er nog in doen. Je portemonnee, inclusief je zwangerschapskaart. Maar die moet je natuurlijk sowieso nu ook gewoon bij je hebben. Dus vandaar dat ik die er niet in heb. En daar heb ik ook mijn ziekenhuispas in zitten. Een tandenborstel en tandpasta. Je weet niet hoe lang je daar moet blijven, dan is het wel lekker. Een badjas. Ik had vorige keer een hele grote roze fluffy badjas bij me. Dat lijkt me nu wat warm. Sven was overigens heel blij mee, want hij heeft dat uiteindelijk als deken gebruikt
voor zichzelf. Maar ik neem nu denk ik gewoon een dun badges mee. Maar ja, die gebruik ik nu nog. Dus die gooi ik er TZT wel in. Opladen voor je mobiel, niet heel onbelangrijk. De Maxi Cozy, die staat gewoon in de auto. Misschien nog een dekentje voor in de Maxi Cozy. Ik denk dat die gewoon, ja, gewoon maar klaarleg voor het geval dat het niet zo warm is. Ik dacht misschien nog een hydrofiele doek, even kijken. Wij hebben een kat, dus wat ik doe is, afhankelijk van wanneer ik ga bevallen, dat weet ik natuurlijk niet. Maar ik ga denk ik nu, zo over een week of twee of zo, en jullie zien dit allemaal natuurlijk later, ik neem het van tevoren op, ga ik de Feliway in stopcontact doen. Dat is een soort ding wat zorgt dat je kat wat rustiger is. Minstens is best wel zenuwpees. Dus het is fijn als ze gewoon een beetje ontspannen is als het kindje er is. Vorige keer hielp dat heel goed. Ik doe het bijvoorbeeld ook als we naar de dierenarts of zo moeten. Dan doe ik het gewoon een paar dagen van tevoren erin. En dat werkt gewoon bij haar. Een fototoestel met een lege SD-kaart en een volle batterij. Niet heel belangrijk. Maar ja, daar film ik natuurlijk nog mee. Dus ik probeer hem gewoon regelmatig op te laden. En een lege SD-kaart gooi ik alvast in mijn tas. Een euro voor een rolstoel. Ook wel handig. En ja, belangrijke papieren als je dat nog wil. Bijvoorbeeld je bevalplan. Ook wel leuk om erin te stoppen. Een paspoort of een identiteitsbewijs. Whatever. Ja, ik heb dat in mijn portemonnee zitten. Maar mocht je dat niet hebben, dan moet ik het natuurlijk wel even meenemen. Vorige keer had ik nog een boek erop staan en een iPad. Nou, ik ben er niet aan toegekomen. Maar ja, je weet het niet. Dus ik zou zeggen misschien een iPad geladen meenemen. Dat je in ieder geval nog iets kan. Maar ik had niet echt behoefte om een boek te lezen. En dat is het. Dat is eigenlijk alles wat ik in mijn vluchtkoffertje ga stoppen. Ik ben heel benieuwd. Heb jij nog andere dingen? Heb jij al een zomerbaby gehad? En zeg je van nou, dit ben je vergeten. Of dit is, je moet echt een rompetje met korte mouwen doen. Ja, ik dacht, weet je, zo'n babytje is natuurlijk net uit baarmoeder en zo. Die vindt het misschien helemaal niet warm. Ik weet het niet. Dus weet je, heb je daar nog tips voor? Laat ze wel hieronder weten. Of specifiek andere dingen waarvan je zegt, hey, dat je dat nou niet genoemd hebt. Laat het vooral eventjes weten. En ik hoop dat je er wat aan hebt gehad. Mocht je binnenkort gaan bevallen, dan heel veel succes. Je kan het. We kunnen het allemaal. Linksom of rechtsom, dat kind komt eruit. En gaat helemaal goed komen. En ik hoop dat je in ieder geval een fijn vluchtkoffertje bij je hebt. En ik zie jullie heel graag volgende week. Komt er volgende week eentje? Nou, er komt heel snel weer een nieuwe video, een update. En natuurlijk elke zondag bij een nieuwe vlog. Dankjewel, doeg!